kopzoeken mij vertellen waarom Sint-Nicolaas altijd weer zo onopgemerkt vertrekt, terwijl hij toch met zoveel tamtam van de boot gehaald wordt. Waarom hem dan ook niet weer uitgeleide gedaan, als hij zijn goede gaven heeft achtergelaten? Ja, het is onzin om je een ongeluk te schreeuwen langs de kant van de weg als Sinterklaas platzak is. Dat doe je niet. Sinterklaas is, voor het Sinterklaasfeest is het Sinterklaas. Maar na afloop hoort hij gewoon bij het bejaardenprobleem. En toch moeten we ons niet vergissen, meneer. Zo'n Sinterklaas die niks prijzen geeft, die kan nog wel eens meevallen, hoor. De man is vergeetachtig. Die kan nog wel eens iets hebben zitten. Klein worstje in zijn baard. Ik heb die baard wel eens uitgekant op 7 december. Ik kwam hem tegen, ik dacht, er zit niks in. Nou, een metertje vond ik toch nog een worstje. Een stukje banketletter in zijn baard. Ik denk, weet je wat, ik ga meteen even doorrammelen. Er vielen nog schitterende chocoladeletters uit zijn tabbert. Allemaal G's. Ik heb een hele fijne voornaam moeten hebben. De fijnste voornaam had mijn oom Willem. Die heeft zich een rolberoerte gegeten aan beest. Hij is ook gestorven, hè? Hij is gewoon doodgegaan aan wees, begrijp je wel. Kinderen werden ook wees, allemaal wees. Ze hebben hem nog geprobeerd te opereren. Is dat helemaal vol? Vol banketletter, helemaal vol. Borstplaat was het eigenlijk. Dat niet alleen de borst, alles was vol met borstplaat. De arts vroeg hem nog, hebt u pijn? Hij zei, een beetje marsenpijn. Maar heel anders is een andere oom van mij, die heeft het beroerd, dat is oom Isidor. Heeft een I. En zijn vrouw zegt wel eens, ach man, zit er niet zo treurig te kijken. Die man is helemaal somber als het Sinterklaasfeest nadert. Kijk naar oom Willem, die is dood. Jij leeft nog. Weet je, noem je dat leven? De moeite van het kouwen, nietwaar? Ja. Wat hebt u voor een voorletter, meneer? R. Een R? Moet u helemaal geen problemen hebben, u zit goed.